Op donderdag, einde werkdag, zet ik mijn laptop uit en had ik vakantie. Hoi, ik ben Maarten en ik ga graag op avontuur. En deze zomer ga ik Nederland rond in een fietscaravan. Die fietscaravan die ga ik zelf bouwen, maar dat kan niet in de schuur, want dan krijgen we er niet meer uit. Dus als eerste ga ik hier een afdakje bouwen. Nou, eerst die zomer is weg. Let's go. Ik heb de hele maand september vrijgenomen om langs de contouren van Nederland te gaan fietsen. In een fietscaravan, die achter mijn racefiets komt. De caravan ga ik zelf bouwen, maar daarvoor is een afdak nodig als werkplaats. En die ga ik eerst maken. Vandaag maken we de fundering voor de draagbalken. Zo. En weer spik en span. Nou, we gaan dus dit apparaat bouwen. En dus het afdak wat tegen de schuur aankomt. Wat op de tekening op een plank lijkt en nu groen wordt, zijn eigenlijk de tegels. De eerste stap nu is wat onder de tegels komt. De fundering. En het stappenplan is als volgt: zooi weg. Nou, dat is bijna gelukt. Er ligt nog een beetje. Maar ik vink hem wel vast af. Tegels. Gat. Betonpoer. En daar moeten die ankers in. Lekker dit. Gijsbert kwam helpen en haalde de tegels eruit op de plaats waar de balken moeten komen. Helaas stond de microfoon niet aan en moeten we het met mijn voice-over doen. Ook had hij de gaten gegraven, maar dat is niet gefilmd. Gat is af. Proost! Ja, van de klussen krijg je heel veel honger. Proost! Let's go! Let's go! Doe ik de lifting. Na wat trial and error hebben we een tegel in de kuil gedaan en wat grind erover, zodat we de betonpoer waterpas kunnen stellen. Het ziet er misschien uit of Gijsbert en ik weten wat we aan het doen zijn, maar eigenlijk heeft hij dit hele plan bedacht, maar ze wil niet graag in beeld. Lekker dit. Dat gaat toch niet. Huppatee. We gaan nu met no-mix beton aan de gang. We vullen de kuil met water en dan cement erbij. Jezus, ook al is het zwaar. Deze zooi hoef je dus eigenlijk niet te mixen. Maar ja, als je niet goed mikt, dan moet je toch even een beetje helpen. Nou, dit is dan het eindresultaat. Hier komt dan een grote paal in. Hier staat ook zo'n ding. Dus, paal, dak. Als je het dan over palen hebt, dan is dit wat het wordt. Sjouwen. Want ik had verteld trouwens dat ik jarig ben vandaag. Gefeliciteerd! Hij is af, mensen. Tik hem aan. Dus, wat hebben we net nog gedaan? Betonpoer. En de ankers, maar dat was eigenlijk één ding. Hoppatee, lekker dit. En de volgende keer gaan we met het hout aan de slag. Het is alweer maandag. Vrijdag na het klussen. Toch nog even mijn verjaardag gevierd, een paar biertjes op. Heb ik het zaterdag echt gevierd voor vrienden en familie. En daarna was ook nog kwartfinale Nederland-Turkije, die we gewonnen hebben. Dus gisteren was het lekker brak op de bank en vandaag de dag mag ik sportief beginnen. Kijken of het lukt om de 10 kilometer vol te maken. Zo, geluk. Toen ik thuis kwam, was Heidi bezig met een andere klus. En halverwege de middag hebben we lekker samen gechilled. Het is tenslotte vakantie. In het volgende filmpje gaan we gewoon weer verder. En leg ik meer uit over de fietscaravan. Vond je dit nou een leuk filmpje? Druk dan even op het duimpje. En wil je helemaal niks meer missen? Druk dan op abonneren. Bedankt voor het kijken en tot het volgende avontuur. Let's go!